zijt uitzonderlijk, God ondoorgrondelijk, heeft ons zo wonderlijk zijn liefde betoond. Brengt ons barmhartigheid, schenkt ons standvastigheid, tilt ons in menselijkheid, onthoopt ons zijn troon. O, wat een heerlijkheid, mildheid en majesteit, komen aanbidden, want dit is uw woord. Dit is uw Lala, borvrouw, lala, wat jongen ze mooi, borvrouw. Ja, ik vind het wel mooi. Oh, lala. Ja. Oh, en die bottenleiden, het is echt preekje wat is dat mooi wat er mag zijn. Hoe ziet er hartstikke leuk? Bottenblij. Bottenblij. Ja, Orlando Bottenblij. Ja. Dat is niet net soort genoeg van het weerwerf of niet, het verf of niet, Jezus neemt het leem haar goos, het wat krem, het is zoveel wat niet redelijk. Nou, ik heb al zo lang net meer in kerk geweest. Nou, maar dit is echt, dit Dit is... is wel even een heel... Lala. En dat, zo vader Peerske mij die vruchtbare eikens en zo, borvrouw, dat is mooi, hè. Ah, je hebt van die eikens hier naartoe, hè? Ja, dat wie een heel apart, wie een hele grote hazen die kamer aan. Die hier zijn koerken op een buik hier ervoor en hij kwam kwam er zo aan. En ik dacht, dit is een wonder. Dit is een wonder. Ja, Ja. zo'n grote koer, volle mij eikens. Afschuwelijke Abraham, God, afschuwelijke God, afschuwelijke God. Ja. Prachtig, vruchtbare eikens, want dat stier erop. Ik zie die hazen bij, er zit een koer, vruchtbare eikens stier erop. Dat is mooi, het nieuwe leven van Jezus, dat is mooi. Dus je denkt dat Jezus zo in de tuin zit? Overal zit er in de tuin. Ja, in die eikens, in een verpakking zit Jezus. En hoeveel ben je dan? En dat is molken en puur. En je had er ook nog een, die is wit en bruin. Wit en bruin. Wit en bruin, krijg dat bij de bakker. Maar er is toch maar één Jezus? Ja, maar hij komt daar joh in verschillende vormen. Ah. Zo is dat, ja. Jullie denken jij wat de dominee daar was? Ja, bottenblij. La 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 la. La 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 la. Ik heb wel een naam, ik moest, dat gaat, heeft zijn verwust, hij had die niet.